Goeiedag iedereen, te Hulst op deze nieuwe dronevlucht. Vandaag 6 januari 2026. Een pracht van een beeld natuurlijk, winterse beelden. En altijd wel even leuk nog om deze beelden te delen op mijn fietsroute. Hier even mooie beelden aan de locatie van de Bierkaai. Ook bijzonder rustig. En dan via de Steenstraat, ja, locatie, vlieg ik richting op van de Grote Markt. Ja, de Grote Markt, ook wel bijzonder nieuws, zal volledig heringericht worden. Het plan is ook terug te vinden op het net. Dus een totale verandering en ook wel nog even interessant. De actuele beelden voor de toekomst. Ja, dan ook de locatie van Stadhuis en gemeentewinkel aan de linkerkant. Max altitude reached. Dus vandaag ben ik iets meer gericht op de binnenstad. Vele mensen hier op wandel aan de vesting. Ook wel bijzonder aangenaam. He. Een feitelijke wandelroute van iets meer dan 3 kilometer de omtrek. In alle periodes aangenaam om even hier langs te komen. Ja, de locatie op zichzelf, dus gemiddeld 5 kilometer van de Belgische grens. Van deze locatie dan kan je spreken voor Kloosterzande een 12-tal kilometer, Waterzande 15. Ja, dan ook de bekende Gentse straat. Met verder aansluiting naar het winkelcentrum.
Ja, het winkelcentrum even onder de sneeuw. Dan ook de Havenfort, locatie van de deelfietsen die ook staan aan Hulst busstation. En opnieuw deze prachtige beelden hier. Ja, dan ook Hulst Noord. Een beetje dus de aansluiting via de Tivoliweg kom je ook wel terug aan de N290, maar dan ook wel de richting van de dorpen op. Aan de linkerkant dus opnieuw richting Kloosterzande, dan ook voor Vogelwaarde. En opnieuw hier een pracht van een beeld over de binnenstad. Zo, beste mensen, dat was het even. Hulst bij winters weer. Tot de volgende